We werden op Kruidberg onder boven in de oorlog en dan ging ik in Britsel op school. En dan moest ik uit in Wiel bij de Smit lang. Maar ik kwam jongens nooit meer thuis. Want ik belandde jongens altijd bij die Smit. En ik voel, als jongen zo aan hier wist ik al Smit worden. Nou, je mandje wat. En het is van iets wat voor net verrot is. Hè? Het is geen papier of zo. Ja. Je mandje wat en het vuur erbij is prachtig, het lassen is prachtig. Hè? Alles kan je mandje van iedereen wel. Wij zijn nu in een Waaldiscussiemuseum. Ja. Maar ik ben hier gekomen in 20 jaar geleden. Dus toen was dit gebouwd. Er waren even gebouwd, dus zo'n aardig veldboomje. Maar ik zei, Roel, want ik kwam hier wel eens te zien. Hij zei, Roel, dat moet wel even verdedigen. Maar dan had je een spetbroek, dus we maar even naar de brengen. Dat wordt net door. Zeg, ze gewoon. Maar ze gingen net zo aan het draaien, gingen ze al niet op een dag. En ik dacht, ik weet nieuwsgierig. Toen dacht ik, maar die kan maar even zien. Dat ik zo, en daar staat de Smit. En ik scheur die man zo. Ik denk, verrenk je, maar ik ken dat. Weet je, Roelof Lens, die kwam van Vliet in Jalt. Nou, enfin, hij zei, ik wil helpen, joh, nooit zo doen dat. En toen had hij wat wegsturen, Roelof en de directie, weet ik net wat. Je moet wegkomen en ik ben blij. Ik ben hier gewoon hangen met een rollen. Als je elk goed vakje naar alles zien. En ik doe het altijd met volle willen. Ja. Maar hoe vaak had je dit proces al wel in? 20 jaar lang. En hoeveel haakjes zo'n het wij staat door die heren? Ik wil het de hele wereld door, joh. Ik ga later nog wat maken van hier uit Brazilië, dus dan wist het wel overal. Ja. En ze zeiden hier al die jaren, hij heeft altijd die vrouw aan het werk. Ik sloeg de gasten er ook zelf in, wil ik geen met me opgeven. Maar dan ging ik daar staan en zei, nou jongen, waarom doe ik dat? Een vrouw, die weet van, oh dat is een mooi hekje, godverdomme, je kunt mooi bij haar het kop komen hangen, hè, weet je wel? En wij mannen met ons zeggen, spieken we het hak overal wel hangen, hè? Nou, en zo, daarvoor doe ik jou maar vrouw. Ik was een man die krijgt, maar net voor.